vlak. Ja, doorgaan, mevrouw Vogel, doorgaan, doorgaan. En hop. Mijn nieuwste product. En het wordt echt een knaller. Ik ben er klaar voor. Nee. Leuk liedje. Je mag het ook heel goed. En voor het eerst. Even wachten. Dat zit er net. Bravo!
Knechten! Ja, kom hier! Ja! Anderberg, ik habe gebakken ein Apfel! Eine kleine Verrassung, soll ich werde vertellen, aber eine kleine Verrassung. Vielleicht bei vielen Versuchen habe ich Apfelstrudel! Leute mal hin! Maar volgens mij is het een emotioneel moment. Ja, ik ga mijn troon pakken. Ja, ga je troon pakken. Eenmaal vragen, dan is het klappen. Ja, klappen. Even klappen. Ja, klappen. Harder. Hij is harder. Allemaal. Heel goed. Ja. En dan gaan we, ja.
Waarom ben je zo lekker? Ja, want ik ben er trots op. Want ik kijk altijd naar op. Iedereen gaat kijken. Zeker, zeker. Nou, omdat je hier bent. Ja. Ik doe het heel goed alleen. Dat doe ik samen met mevrouw. Ja, met de dochter. Ja, met je dochter, ja. Leuk. Mevrouw Vogel! En daarom wil ik de prijs overgaan aan jullie. Officieel moment! Even een uitje erbij. Oh ja, en ik wil er één ding bij zeggen, jullie allemaal. Jullie zijn, ik wil er één ding bij zeggen, ook maar raken. Maar jullie zijn uitgeroepen als best leuk entertainer van 2023. Ja! Dankjewel, heer burgemeester! Vrouwlijn, deze gaan wij boven de pet. Ja. We gaan hem even pakken. Dus ik kom jullie zeggen even bij met een Burgemeester. Dankjewel. Vrouwlijn, en we gaan deze afpakken. Ja? Voor allemaal, guten Abend! Christmas! Ja. Hey!